tweede prijs, dat is het betoer 2. Lambert Postma, Dirk Fokkema en Reinder Rutendeergen. Ongeveer al die bloemen door de familie Kuiken, die ik hard bijdrage, Jan Bol, aan deze feestelijke prijsuitdeling. Dan word ik toch even wat CMC. Je bent eigenlijk op een gegeven ogenblik zag je dat de toch deze man scoorde trok. Het wetje, die landt in oer, daar in het poetsen, alsjeblieft. Ik moet toch even zeggen, dat houdt een belofte in voor de toekomst. Je komt nog wel eerder. Tegendank van je meewerking, van je keertje en van je bijdrage. Mannen, ik heb van de morgens CMC, ja je biedt het niet meer, dan zeg ik het maar eventjes, dat je hem op een kennelijke manier altijd je keert. En dat je ik op een kennelijke manier, als meer dan eerlijk, zonder enig chauvinisme. Is ik je duidelijk worden, uit het geklap van het publiek, dat wat ik van de morgen zei, dat ik het publiek in brede lagen, hoe favoriet je ik ben. Het diepste respect. Het is net niks om mij zo'n indrukwekkende en imposante reeks van oerbenningen nou een keer één trap gelegen te komen. Maar ik ken je toch wel uit de ring van de jaren genoeg om te weten dat je de holle nooit vertelde eigenlijk. En dat je met op een nee beziekje zult en dat er ik nog een hele soort van je te winnen is. Tegen dank voor de manier waarop je hier keert hebben en als koningen verlengt. Je krijgt een medaille die voor het eerst Utrecht is, een medaille van de PC. Dan maar de medaille van het provinciaal bestuur. U bent hier bezig mee dat ik het deputaire mevrouw Brunsma hier namens het provinciebestuur aanwezig is. Nou, hoe kan dat CMC?
Deze waarbij je doet liggen. Het wie eerst hoe het helemaal net zo bot. Het zie je eigenlijk een liefde feest. En wat er nou ik precies gebeurt, dat weet men in de sport nooit, maar wordt men hier het roem. En dan is er nog één ding dat je op steen te wachten. Dat is, waar is de koning van deze dag? Het weer een hele smerig set, want je weet misschien, of je bent er zeker, dat er maar een commissie beneemd is van zeer bekwame deskundigen. Hoe christelijk, ja zeker, hoe christelijk precies werken wie dan die heegste ere deelachtig werken. Treien deze man, daar hebben ze hier meer in dit land. En dieperen van bieren.